Dirk Reitsma van Stiens is een van die mensen die het verslingeren is onder de fietsalverstedentocht. Met hem doeken we de archieven dan ook in. Want Manje fietst er voor de 59ste keer mee en daarmee is hij recordhouder. Ik heb er echt wel eens aan van in de juurlijkse voorwaarden, daar staat Pinksterman die fietsen. Hè? Wietse Fransen weet echt net oors als Pinkster Manje, de dag dat duizenden fietsers door de provincie rijden. Hij 30 jaar in het bestuur, zo uit er dit jaar aan. Er iets moois voor mij, dat is natuurlijk uw doel. En zeker dit hier, het moet extra mooi worden, nou met het 100-jarig bestaan. Maar ja, het uitdekken van risico's, dat is natuurlijk een groot verhaal. En dat merk ik in alle verbanden. Iedereen dekt zich in. De eerste afstandtocht weer absoluut elitair. Ik heb dat letter uitgezocht. En als ik dan zeg, wat je al je aan mij fietsen en het merk fiets, werd ze op fietsen, maar de meeste merken fiets heb ik bij Bram gevonden. Een burger, een Nederlandse kroon, die kostte toen 112 wagonnen. Het wikkelen van de eerste cheesemaker in de boterfabriek doen, dat weer nog net een kwart van wat een fiets kostte. Dus dan kan je begrijpen van, dat weer geen spekje voor ieders bekje. In precies 100 jaar tijd werd de tocht 29 keer houden. Vanwege 12 wereldoorlogen en de MKZ-crisis ging er een paar keer net terug. In de jaren 80 werd de fietsende strijd in de elementen heel iets populairder. En werd er een grens gesteld aan het tal deelnemers, 15.000. De veiligheid van de deelnemer en van het publiek en van uw medewerkers, dat staat voorop. Ja, je fietsen en je wil weten hoe het ervoor is. Wat weer de reden, die hennen wat dat weet ik net krijg, maar het is voor mij iets geweldigs worden. En ik, maar een stukje respect van dat ze hier in Bals het altijd bij mensen vinden die deze Karel ook willen, want dit is net niet, ja, dit verregent heel wat. Dit is gewoon geweldig wat deze mensen hier maar presteren.